wij zijn Nadia en Fabienne. En samen met 3 andere 5 Atheneumleerlingen hebben we eigenlijk dit project opgezet. Het project is eigenlijk gebouwd voor de vierdejaars en de tweedejaars. Waarin het doel is dat ze zich realiseren dat er andere groepen zijn in de samenleving die het anders hebben dan zij. En ze zetten zich in voor de ouderen, de daklozen, mensen met minder geld, mensen met een beperking, voor dieren en ook voor het milieu. Nou, bij de ouderen gaan ze eigenlijk naar die ouderen toe om ze een wat andere dag te laten beleven. Ja, we gaan dus ook gaan ze mensen met minder bedeelden, mensen die minder geld hebben, gaan ze ook helpen. De eerste dag gaan ze voedsel inzamelen bij de supermarkten. Nou, wij zijn van het Vaderscollege en we zijn voedsel aan het inzamelen voor de voedselbank. Wat vindt u van deze actie van het Vattorscollege? Nou, fantastisch. Leuk dat ze zich daarvoor inzetten. Ik denk ook heel nodig. Ja. En waarom is het nodig? Omdat er toch helaas veel mensen zijn die onvoldoende hebben om de dagelijks eten en drinken binnen te krijgen. Naast dit project hebben we ook een inzamelactie. Dit is voor de speelgoedbank, de voedselbank en de kledingbank. En eigenlijk wilden we een beetje een ander soort project creëren. Want wat we merkten is dat sommige maatschappelijk stagesprojecten eigenlijk voornamelijk zijn gericht op het inzamelen van geld. Waardoor je niet helemaal in contact komt te staan met de doelgroep die je helpt. Daarom wilden wij dit veranderen en gaan ook alle leerlingen van alle projecten krijgen minstens 1 moment om echt de doelgroep te ontmoeten. Zodat het ook veel beter blijft hangen en dat ze er ook echt iets van meekrijgen. Dit is de eerste keer dat wij dit project doen. En tot nu toe loopt het allemaal heel erg goed en krijgen we veel enthousiaste reacties. De organisaties zijn ook heel enthousiast en vinden het allemaal succesvol. En ja, zijn ook onder de indruk van hoe de leerlingen zich inzetten. Vanuit huis kan je eigenlijk ook meehelpen met deze actie. Als je wat kleding of voedsel of speelgoed over hebt, om dit naar de kleding, voedsel of speelgoedbank te brengen. Mijn naam is Fenna, dit zijn Guusje en Kelly. En ik ben een vijfdejaars leerling die dit project ook heeft georganiseerd. En dit zijn tweedejaars leerlingen die het project nu uitvoeren. Wij zijn nu op het Sint-Jozef. Zij werken samen met ons bij het project Goed voor de Ouderen. Dat is een project waarbij wij dus hier naar het Sint-Jozef gaan op verschillende dagen. En daar een activiteit organiseren. In de afgelopen dagen zijn we al langs geweest. We zijn met een grote groep bijvoorbeeld gaan wandelen. Toen gingen we met alle ouderen een rondje door Hooglanderveen. Ook is er een groep die heeft een dansje gedaan. En er is muziek gemaakt. En vanmiddag gaan we weer Sinterklaas vieren met de ouderen. En we gaan straks liedjes zingen. En daar gaan Guusje en Kelly meer over vertellen. We gaan vandaag Sinterklaasliedjes zingen voor de ouderen met kleine kinderen. En nou, we zouden eerst pepernoten bakken, alleen dat ging niet door, omdat de keuken vol was. En ja, dat was het wel. Ja, ik denk dat het heel gezellig wordt met de ouderen. Ik denk ook dat ze echt mee gaan doen met het zingen en zo. Ik denk ook dat de kleintjes mee gaan dansen. Kom bij een stoppen dicht en ik toen de roos. Hij moest die betalen met 1 pepernoot. Ik denk dat de bewoners eigenlijk nog wel iets verwachten van u. Ja, nou ga je me iets voor de voeten wegmaaien, Jorina. Oh, dat is... Jorina, u wordt ook al een klein stukje ouder. Ja, dan vergeet je af en toe wat. Maar dat is het voordeel voor alle bewoners. Jazeker. We gaan hem even pakken. We gaan hem even halen. Nou, dan kunnen wij misschien intussen wel met jullie samen Sinterklaas Goed Heiligmaan zingen. Dat kennen jullie ook wel. Sinterklaas Goed Heiligmaan, trek je appeltjes van oranje, appeltjes van de boom. Sinterklaas zou komen. Hoor wat in mijn ringen, hoor wat in mijn laarsje.
je vindt alles gekregen van die beste Sint. Een pop met vlechten in het haar, een snoezig jurkje kant en klaar. Dag Sinterklaas. Dag. Dag. Fijn dat jullie er waren.